Wij zijn aan het zilverpoetsen. Tony poetst even in. Ik poets in en zij poetst uit. En ik poets uit. En mijn mooie wollen doek, dat is het beste. Ja, is de wollendoek het beste? Ja, Ja, wollendoek, dat is... We hebben alle jaren hebben natuurlijk wel ervaring bij poetsen. Misschien 248 hier. Nou, en we hebben er nog altijd nog doen. Lekker skin, lekker hemel, wat peerske, wat alles skin. En daarom hebben wij nog mooi op tijd. We hebben nog lang niet peerske, dat wordt het nog een paar weken. Hemel, het is een heel ouderwets begrip. Hè? Want ik zie een vriendin van mij zei dat ook, koest voor gek wezen. Maar Ja. als je nou zegt in deze tijd, met corona, dan kun je het linken aan de pest. Na de pest is eigenlijk het hemel in echt begonnen. Want toen stoorden er miljoenen mensen. En waarom? Omdat het alweer luus en plus wordt weer. Mensen hadden net geld voor nou zeg maar, shippen en dat weet er gewoon net. En dat is later helemaal opbouwd, zo ik het zeggen. Nou, en ja, wij zijn trots zetten. Ik ben al vanaf mijn 12e binnenkant Hemmeling. Ik ging een Beppe, die hier een winkeltje hier in een kruidenierszaakje in Littens. Weer de vrouwtje heeft iets wiefke en dan gaan we eens de balken even uitnemen en dan zei men, toen tollen weer nog een stoel bij Beppe Hemmeling. Nou, vanaf die tijd hemmel ik. En ik doe het nog altijd. En ik vind het nog altijd. Trintje hemel. Trintje hemel. Nou, ik viel me soms krekken, juffer mier, maar tuut. En dan roept als karoet in, hè. Ja, dat is de bedoeling, ik. Zeker, en dan heb ik de heftig 7 dingen op en dan roept het al. Maar Hemel in mij natuurlijk wel een systeem hebben. Wij hebben boven ons kind. We zijn nu in de keuken ondergaan, maar we hebben vliegenweken hebben de kamer helemaal dingen. Nou, de gang erin hebben we maar fitje aankleed. Wat ik zo mooi vind aan het hemel, gewoon dat werkelijk alles schier wordt, glimt al je weer. Het geeft je een tevreden gevoel. Ja, ik hou net van rommel. Om hoe een heer ik een beetje netjes. Heer een beetje netjes. Ja. De bier met dat leert hij. Ja, dat is uw idee. De kast is klaar.